Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de medisch specialisten het oneens zijn met de directie van het CMC. De Vereniging van Medisch Specialisten in dienst van het CMC is namelijk zeer verontwaardigd over de directie van het ziekenhuis. De specialisten zeggen dat er bedragen moeten worden terugbetaald die eerder aan hen zijn uitbetaald. De artsen laten weten zich verraden te voelen door het CMC. Het bestuur van het hospitaal heeft besloten dat vergoedingen die tussen 2023 en mei 2025 aan de specialisten zijn uitbetaald, inderdaad terugbetaald moeten worden. En dat betreft een groot deel van de artsen, tenminste van de specialisten. En de bedragen kunnen oplopen tot 100.000 gulden per persoon. Volgens de specialisten misbruikt het ziekenhuis de huidige situatie en de wet die gaat over de LNT, dat is de wet op de normalisatie van topinkomens in de publieke sector. Dat gebruiken ze als excuus voor jarenlang financieel wanbeheer in het ziekenhuis. Volgens minister Silvania moet er hard worden opgetreden tegen malafide ondernemers. De minister van Financiën heeft gisteren tijdens een bijeenkomst van de justitiële keten laten weten dat Curaçao duidelijk maakt dat het geen malafide operators in haar online gaming sector accepteert. Silvania sprak over de hervorming van onze online gaming sector en de gezamenlijke strijd tegen witwassen en de financiering van terrorisme. Curaçao stond volgens hem jarenlang bekend vanwege haar jurisdictie met een lakse controle. Daar is 2 jaar geleden mee een eind aan gemaakt. Er is men mee begonnen. En ook de justitiële keten is erbij nodig om te zorgen dat mensen die zich bezighouden met zaken die Curaçao niet wenst, hard worden aangepakt binnen de online gamesector. Bij de raffinaderij zijn alle werknemers in onzekerheid. Dat zegt Alcides Kova, voorzitter van de vakbond SGTK, in een interview met de Extra. De situatie is momenteel echt te ver gegaan. Men is zelfs begonnen mensen te ontslaan en de situatie wordt met de dag ernstiger. Volgens hem hebben de voormalige RDK, het huidige Toebase, Global en Oryx onderling ook problemen met elkaar en worden de werknemers de dupe. Wat betreft de werknemers van de aannemers is de situatie zeer schrijnend, zegt Kova. Aannemers weten niet meer waar ze aan toe zijn en alle mensen hebben het gevoel dat hun baan op de tocht staat. Hij vindt het zeer kwalijk dat er geen duidelijkheid komt en hij verwijst ernaar dat de RDK, nu Toebay, Global, nog Oryx duidelijkheid geeft. Zsolt Szabo neemt afscheid. De Nederlandse regering is gevallen gisteren en dat heeft tot gevolg gehad dat de PVV-bewindslieden allemaal per direct zijn opgestapt. En dat geldt dus ook voor de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties en Digitalisering. Momenteel is de minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, Judith Uitermark, verantwoordelijk. En wordt er ook gekeken dat de werkzaamheden van Szabo worden overgenomen door de hoogste ambtenaar binnen het ministerie van Koninkrijksrelaties. Hij laat op Facebook weten dat hij deze klus graag had afgemaakt en dat hij teleurgesteld is, maar tegelijkertijd ook trots dat er een fundament ligt waar mijn opvolger op kan voortbouwen. Hij zegt dat zijn aanpak altijd was gericht op een betere toekomst voor de inwoners van het Caribisch deel van ons koninkrijk. Szabo was 11 maanden staatssecretaris. En terwijl er in Nederland een kabinet gevallen is, krijgen wij aanstaande maandag om 1 uur de nieuwe kabinet. De officiële beëdiging van het kabinet Pisas 3 vindt dan plaats. En dan heeft Curaçao een volledig kabinet. Tenminste, alle kandidaat-ministers zijn door de screening gekomen. Zo is gisteren bekendgemaakt. Maandag dus de officiële beëdiging. Toch akkoord CBV en wasserij Curaçao. En dat is een goede oplossing van een conflict dat eerder deze week begon. Toen de
delegatie van de vakbond werd geweigerd door de nieuwe directie van Wasserij Curaçao. Zij wilden niet dat de vakbond ook een rol zou spelen. Nou, de politie was erbij gekomen. Er is een afspraak gemaakt voor gisteren om toch om tafel te gaan zitten. En dat heeft ertoe geleid dat er een akkoord is gekomen. Lachende gezichten dus. En de werknemers zullen een nieuw salarisaanbod krijgen, wat mogelijk zal leiden tot een nieuwe collectieve arbeidsovereenkomst. CBV, de vakbond, heeft gisteren zwart op wit gekregen dat het bedrijf hen als vakbond zal accepteren. En zo kan worden gesteld dat de partijen klaar zijn om verder samen te werken. Ben Weidman stapt op als leider van Pueblo Soberano. Het was al eerder aangekondigd, de gezondheid van Ben Weidman, oud-minister-president van Curaçao tussen 2015 en 2016. Die stapt op als leider van Pueblo Soberano. Hij is vorige maand in het ziekenhuis geopereerd en inmiddels weer thuis. Maar op advies van zijn familie heeft hij zich besloten volledig terug te trekken uit alle functies binnen de partij. Hij blijft wel lid. En als er nog informatie moet worden gegeven over zijn periode als politiek leider aan de partij, zegt hij daar gewoon voor open te staan, want hij blijft een ware soberanista in hart en nieren. Weer vuil op straat. Het is betreurenswaardig om te zien dat mensen keer op keer weer schoongemaakte gebieden weer vervuilen. Ondanks de recente bewustwordingscampagnes zijn er toch mensen die zich schuldig maken aan het dumpen van afval op straat. Dat hebben de bewoners van de Caia Cynthia gezien. Daar hebben mensen verschillende matrassen en ander vuilnis op straat gedumpt. Er is natuurlijk een gratieperiode geweest waarbij alle mensen gratis afval konden vervoeren naar Celicor. Maar het zomaar langs de kant van de weg gooien ziet er heel erg vervelend uit. De fotograaf van Extra heeft deze beelden gemaakt. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want daar heeft de politie gewaarschuwd voor een verdachte QR-code. Het Korps Politie, Caribisch Nederland, waarschuwt de bevolking voor een verdachte flyer die momenteel circuleert op het eiland. Op de flyer staat de titel Security Survey, maar het is niet uit te sluiten dat als je het scant er daadwerkelijk problemen komen bij je eigen apparatuur. Er zou namelijk malware gedownload kunnen worden of andere schadelijke software en dat heeft tot gevolg dat criminelen in jouw telefoon komen en daar allerlei zaken mee gaan doen. Daarom laat de politie weten dat men niet zomaar dergelijke QR-codes moet scannen. En als ze dat wel hebben gedaan, moeten ze opletten of er onbekende apps op de telefoon staan, of dat de telefoon trager werkt, of dat er een ongebruikelijk batterijverbruik is. Bij twijfel ga naar de politie of een IT-specialist, al dus de politie in Bonaire. Dan is er aanstaande vrijdag een belangrijke wedstrijd voor de Curaçaose selectie in het SDK-stadion. De weekkwalificatie tegen St. Lucia. De spelers zijn in training, maar vonden gisteren toch nog even tijd om op bezoek te gaan bij Café Magic. En dat is een café dat wordt bestuurd en geleid
En iedereen die daar aanwezig is door mensen met een licht verstandelijke beperking. De spelers hebben daar uitstekend zich vermaakt. Ze hebben ook allemaal shirtjes gesigneerd. En dat kan weer gebruikt worden voor een veiling. Zodat Café Magic weer de benodigde fondsen binnenkrijgt. Maar het was een mooi gezicht en het is ook een heel sociaal gebaar van de selectie. Dan gaan we naar een bijzonder interview. Ik sprak eerder met de kunstenaar Ángel Luis de la Rosa González. Cubaanse kunstenaar die sinds 15 jaar hier op Curaçao woont en werkt. Hij heeft veel samengewerkt met Brigitte Wawou, die onlangs is overleden. En hij gaat nu een bijzondere expositie, gezamenlijke expositie met Brigitte Wawou, is georganiseerd in Wassenaar in Nederland. Eerder hadden ze al 2 exposities hier in Bloemhof. Na haar overlijden is in overleg met de familie besloten verder te gaan. Ze hadden heel veel plannen. We zijn op bezoek gegaan bij Ángel Luis de la Rosa González. En hadden daarbij het volgende gesprek met hem. En u ziet meteen ook het werken van González en van Brigitte Wawou. We zitten in de mooie studio van meneer Ángel Luis de la Rosa. Hij is beeldhouwer hier op Curaçao voor meer dan 15 jaar. En hij gaat binnenkort exposeren in Nederland. We hebben een gesprek over zijn werk en over de bijzondere expositie. Senhor Ángel Luis de la Rosa, muchas danke conosco por vir aqui. O que meneer pode explicar-nos tocante meneer seu trabalho? Bom, vamos venir a mi pequeño espacio. Sí, bom, me está llegando a Curaçao para 15 años. Llega a Curaçao precisamente para hacer un trabajo de arte. Antiguamente la aldea, Agüe Amazonia, donde estaba todo un grupo de artistas, pero ya cada uno toma su camino. Entonces me queda arriba mi arte mes personal. Entonces tengo 3 exposiciones de mi mes aquí en Curaçao. Ok. Es aquí está un proyecto nuevo y ha comenzado el año pasado con Brigitte Wawou. Sí. Desafortunadamente no se pierde. Sí. Pero la idea que su nos queda arriba el proyecto y finalmente el proyecto estaba ahí finalizar luna de julio. Sí. A Wassenaar. Sí. Y él había una exposición na Holanda, na Wassenaar. Y cooperación con Brigitte Wawou. Pues no atrás junto. Sí, nos conoce, si mal no te acuerdas, en 2015. Precisamente me estaba trabajando en una exposición con Lucet, Alma Blow. Entonces, coincidentemente, me está dentro de la galería, está bien pasó con otro amigo DJ. Entonces, Ainan, en el preciso momento, él apunta a Lucet, quien estaba a mí, Lucet a presentarnos. Entonces, ahí en el momento ha comenzado una amistad. Ah, muito bom. Sim, meneer explica acaba. Tristo que Brigitte Wawou a fallecer, pero a exposición está baidor y en holandés esta llama Hemelse Vormen, que está una palabra hobby bonita. Y él está na Wassenaar. ¿Para qué con Wassenaar na Holanda? Esta otra parte del plan también con los team. Nos 10 años de trabajo juntos, nos crea hobby proyecto en nos cabezas. Entonces, afortunadamente nos ha realizado dos exposiciones en Bloemhof, Simbiosis 1, Simbiosis 2. Entonces, pero no estaba crea hobby proyecto para hacer juntos. Estaba de manera estaba viva 120 años. Entonces, nos papia hobby, proyecto de trabajo de cooperación aquí en Curaçao, en Holanda, incluso en Cuba, no estaba trabaja para hacer cosas, pero ya el tiempo no estaba tan suficiente. A exposição na Wassenaar junto com a arte de Brigitte Wawou não está algo fácil para só os turcos que abortam na Curaçao, que vão mandar na Holanda. Está inteiro projeto, mas os turcos estão indo bom? Sí, danke Dios, sí. Sí, está todo un proceso muy grande de logística. Sí. Mi trabajo es cooperación de Galería Sanolino también. Danke Dios, está ayudándonos en el proceso de importación de obra para Holanda. Entonces, hopi gente
danke Dios me tengo para atrás de mí también para tuve cosas también. El trabajo increíble de mi casa, el promotor y idea, está en contacto de todo detalle chiquito, pero importante por hacer un cosa. Claro, así. claro. Y no está fácil, pero el está, vale la pena para gente também Wakisaki, na Wassenaar. 5 de julho está começar e me espero que o gente também apresentar. Ja, me espera sí está un buen afluencia de público. Claro. De hecho, también pasa para sombra, una exposición, pero también un homenaje para el trabajo y vida de Bridget. Hoop je bom. Maar je dank je. De expositie begint op 5 juli, wordt georganiseerd door de kunstgroep Wassenaar en het is in de galerie in de Molen. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want in El Salvador zijn 3 verdachten van de moord op 4 Nederlandse journalisten schuldig bevonden. Dat is een zaak die komt uit 1982, heel lang geleden, maar uiteindelijk hebben de 3 verdachten een gevangenisstraf van 15 jaar gekregen. De 4 Icon-journalisten deden in 1982 verslag van de burgeroorlog in het land en ze liepen in een hinderlaag en werden gedood. Jarenlang was het vanwege een amnestiewet niet mogelijk om de daders te vervolgen, maar het is inmiddels veranderd. En daarom hebben deze 3 verdachten 15 jaar gevangenisstraf gekregen. Het was 30 jaar geëist, maar ze zijn in hoge leeftijd en hebben ook een slechte gezondheid. Het gaat onder meer om een oud-minister van Defensie van 91 jaar, een oud-directeur van 93 van een speciale politiedienst en een voormalig kolonel van 85 jaar. Voor de nabestaanden van de Icon-journalisten is het goed dat er een einde aan deze zaak is gekomen. Die hebben verklaard, een woordvoerder van de familie, dat ze altijd het vertrouwen hebben gehouden in de Salvadoraanse rechtspraak. De strijd tegen de straffeloosheid heeft veel tijd gekost, maar is gewonnen. Er waren geen familieleden van de slachtoffers aanwezig bij de uitspraak. Wel was de Nederlandse ambassadeur voor Centraal-Amerika, Arjan van den Berg, aanwezig. En zijn uitspraak, die herhaalde ik net. Dus in die manier heeft de familie nog niet gereageerd, maar de Nederlandse overheid wel. En die is blij dat er mee een einde aan deze zaak gekomen is na zoveel jaar. Wij zijn aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens.